Bonjour à tous. Wij zijn vandaag in Parijs op een geweldig mooie beurs. De Cial. 8 hallen vol met eten, drinken, allemaal lekkere dingen, allemaal producten van over de hele wereld. Vandaag mogen wij in de stand staan samen met onze collega's van Le Tambour. Wel bekend bij ons van de producten. Beugelflesjes, de mostards, het zout, de vinaigres en andere heerlijke lekkere producten. En vergeet vooral ook de terrines niet. Dan wil ik jullie kennis laten maken met de dochter van de heer Miguel, dat is Marie. En zij maakt de heerlijke hapjes klaar voor de Tambour. Je ziet hier Isabel en zij maakt de heerlijke hapjes klaar voor Aubecfin. En de heer Malière, de eigenaar van deze firma's, ziet u hier aan het werk. En laten we mensen proeven. Vandaag staan wij hier in de stand en de heerlijke producten, de vissoepen, de tapenades, de crèmes en dergelijke te laten proeven en mensen daarmee bekend te laten maken. Het is heerlijk om een dagje hier samen met deze lieve mensen mee te draaien en ik zou dan ook zeggen, à bientôt.